En de oorlog, ja, toen hebben we ook van alles moeten doen. Oh. Ik moest gaan smokkelen. Er was niet veel te smokkelen, we moesten het ook doen, maar het horen. Want ik nog biersel te voort geweest. En dan het brouwen een beetje warm met, het was nog te moeite niet, maar we bleven verdienen het totaal weer gedaan. Het eerste was ik nog, als ik naar Pieter ging. En van de Pieter die komen ook bij ons. Daar kook ik nog wel veel van de mensen. En dan verkocht dat even weer. En dingen. En dan had ik een jong, dat was een kameraad van me. Die was op een tram. Zeg Borkelmans. En die bracht me dik nog een kiezelvettelijke sigaren. En die is dan weer verkocht. En tobak. En dan kwam er eens met een volle zak af, zo. Allemaal tobak. Maar dat weegt dat denk ik, dat rook goed. Maar weegt het toch gewoon nog iets door met maar stengelen. Door geen dingen, wat stengelen uit de tobaksbladeren, hè. Ja, ik zeg, chef toch even, ik dan even vuur, ik zeg, dat is, kon je toch niks meer doen, hè. Ja, zit er. Ook heeft me ook niks gekost uit auto, maar oh, blijft tegen. En Poesje daarna, nou nog zeker wel een jaar, de oorlog was toch al een jaar of 3 aan de gang, het was er op het 4e jaar in schoenen, een tobak was raar, was niks aan krijgen. En dan kwam zo'n mens zeggen, of ik geen tobak wou. Ja, ik zeg nee, maar nog wel. Ik zeg, heb je nog een zak staan in de kelder, zeg. Zo'n tobak. Maar dat moet nog gesneden weer zo, geplat en gesneden. En daar kocht hij op voorbijvoets van Echter. En daar ging hij naartoe en daar platten ze de heel en dan maakten ze er echt een tobak van. Ja, wat over dingen. Dan krijg je toch nog 50 frank van mijn zak. Ja, ook nog verdiend.